Beste kijkers, vandaag staan we voor het Missiehuis, oftewel het Missiemuseum, beter gezegd, stijl. En we gaan met TZBU kijken naar een tentoonstelling en die heet Volg de Ster. En Volg de Ster, dat deed je heel vroeger de 3 koningen. Waarschijnlijk deden die aan astrologie. Die zogen die ster, die volgden die en zo kwamen ze dan in Bethlehem. En nu gaan wij dus het museum binnen om eens te kijken wat er allemaal staat aan de 3 koningen. En zoals je ziet, kan je hier dus van alles kopen. Rozenkransen, medailles, beeldjes. ...150 beelden, of staan hier dus allemaal, dus weten ze de 3 koningen uit. En in deze kast is zo bijzonder, omdat 3 en 4 en Onger van de Tegelse kunstenaar Harry Trines. Dat wat je nu te zien kreeg, dat is een replica uit de Dom van Kullen. Daar kent ze dit dus in het echt zien. In Duitsland, op Rammengouw, een zekere meneer Hubert Lang had dat gemaakt. En wat je nu kijkt, dat is een houtsneewerk, fantastisch. En dat komt ook dus uit Duitsland, uit Maria Laag, broeder Jozef Belling. Nu kijken we naar een groepje uit Peru. En de kunstenaar Hilario Mendivil, en door een klein kind van, die heeft dit gemaakt. Van Peru reizen we naar Ecuador. En deze 3 koningen zijn uitgesneden uit een notenbal. Van Ecuador gaan we naar Chili. En deze groep, die is van klein gemak en komt uit Bolivia. Dat groepje, dat is van terracotta gemaakt en komt uit Colombia. En dan hebben we hier Onger, dat komt ook uit Colombia. Maar dat is van plantaardige ivoorgemak. En achterdoor zitten we in Mexico. Van Mexico gaan we naar Venezuela. En dit drietal is ook gemaakt van terracotta. Weer terug naar Mexico, Spaanse gotiek. En dat is ook gemaakt van ongeglazuurde klei. En dit drietal wisten ze niet meer hoe ze dat verworven hadden. Dus dat is van herkomst onbekend. En als we nu weer verder gaan,
Dan komen we bij de Filipijnen. En dit drietal is van leergemak. Wat je nu kijkt, dat komt uit Indonesië. Polehout. Dit groepje is van bananenblaargemak. En dat is gemak in Kenia. Het linkse is van ebbenhoutgemak. En dat komt uit Zimbabwe. En rechts zit je een bord. Dat is gemak in de USA, oftewel ja, ergens in Amerika. Van olijfhout zijn deze drie koningen gemak. En wel in Palestina uit Israël. Wat je nu te zien krijgt en dadelijk, die komen samen uit de Filipijnen. En het achterste dus, of wat je nu ziet, dat is uit bamboegemak. Wat je nu kijkt, dat is nog niet zo heel lang geleden gemaakt, in 1991. Van een dunne toplaag van engobe, dat is slip, hebben ze dit drietal gemaakt en dat komt uit het land Guatemala. Die zien allebei uit Mexico. De linkse is klei met een bepaalde brunido-techniek gemaakt en de rechtse is dan van terracotta. We gaan nu kijken naar een aantal die zijn gemaakt in Duitsland. En wat je nu kijkt, dat is van de gips uit de eerste helft van de 20e eeuw. Dan gaan we naar Steinach uit Thüringen. Die heet de firma Marolin, maakt die. Neuburg bij Coburg heet Hans Friedel, die is gemak. Een beetje doen erbij, keveleer, Konrad Rabots. Van gips gemaakt, ook in de tweede helft van de 20e eeuw. En dan vervolgens uit Wiedenbrück, Julius Morman uit 1924, ook van gips. Uit het Westerwald, uit het Kemmenbeckerland, Heur, Grenshausen, komen deze ontwerpen die je dus nu ziet. Het middelste, door wat je net zag, dat is met grauwe glazuur gewerkt. In 1986 maakte de heer Keltner drie koningen met een bloemmotief en er is ringeloor opgebracht. Het is een soort decoratie. Die we nu te zien kregen, die komen uit het Erzgebergte. En allemaal wat we hier zien, dat heet het Missenmuseum uit Bruikleen van de heer en mevrouw Siglinde en Udo Heergezel. Zo'n 6 jaar lang al kan het Missenhuis putten uit een geweldige grote
verzameling die dit echtpaar bijeengezameld heeft in haar leven. In 1995 zit genoeg, dat is van hout en brood, deeg en textielgemak. Dit eveneens uit 1994. Die genoten zeekrieg, die heeft meneer Michael Pfaffenzeller uit Oberammergau gemaakt. En je kent hier dus goed zien wat ze dus meebrengen, mirre, wierook en de goud. Dit klein drietal, dat komt uit Spanje en is van kleigemak. Deze komen ook uit Spanje, uit Valencia. Is gemak geworden van porselein en de ladro die dat gemak heeft, die heeft er aan gewerkt van 1981 tot 1984. Dus dat ze zo waren wie je ze nou ziet. En de achterste groep komt uit Polen. Dit klein groepje is gemaakt in Nederland van Kunststein. En deze mooie groep is ook in Nederland gemaakt, ook uit Kunststein. Dat bord wat je nu ziet, dat is van porselein van Limoges. Dat is gotische glasschilderkunst. Ook uit Frankrijk, uit Parijs, van de firma Lalique. In 2000 en 2002 hebben ze deze groepjes uitgebracht, worden heen van de tijd. Dat is kristalglas en dan gezandstroold. En hier zien we dus iets uit Denemarken. Dat is op de draaibank gemak. Bekende naam, Swarovski. Kristal, dit is wat je nu ziet, loodkristal op een amethyst. En achterdoor komen de drie koningen uit Finland, gemak van textiel en houtspaan. Je ziet het wel, beste kijkers, we reizen de ganse wereld over. En de drie koningen zien we in allerlei vormen gemak. En wat we nu zien, dat is uit Italië en dat is gemak van geperst albastpoeder. Heel bekend is een eilandje bij Venetië. Het is om het glas wat ze er allemaal blozen en maken. Het Murano-glas. En deze geweldige groep komt uit Frankrijk, uit de Provence. Is gemak van klei en textiel. Zo te zien zit er heel het uurtjes werk aan. Nu krijg je er twee te zien uit Italië. Eén is gemak van terracotta en de ander is gemak in Zuid-Tirol, Italië. Dus dat is boven in Italië. In 1991 van lindenhout. Deze drie koningen
komen uit de Filipijnen. En dit is weer een replica, genomen van een venster uit de Stephanuskapelle van de Kölner Dom. Gemak dik ongeveer 1250. Wat we nu te zien krijgen, dat is gemaakt geworden in Duitsland, van gips en vermoedelijk in de tweede helft van de 19e eeuw. En komt uit de werkplaats van Gerhard Winning uit Düsseldorf. Deze drie koningen, als je goed ziet, bijvoorbeeld het gezicht en de hengerzoel, is uit was of wax, wasgemak. En dan hebben ze de rest gewoon gans prachtig mantels die ze aan hebben, de gewaden geschilderd. Die komt van de Schwestern van arme Kinder Jezus aus Aachen. Uit het klooster Sint-Erentraud zijn deze drie koningen gemaakt. De kupke en de heng zijn gegoten en verder hebben ze gewerkt met drood en hout en die zijn dan weer zo mooi aangetrokken. En als we nog verder reizen achterdoor, dan zien we een groep uit Spanje, Barcelona, 1972, gemaakt van klei en textiel. Dan hebben we een groepje uit Zuid-Duitsland en uit van Dennenhout gemaakt uit Oberhammergau. Deze groep komt uit Oberhammergau en is gemaakt van Dennenhout. Horst Damme uit Keveleer heeft in de jaren 80 deze drie koningen gemaakt van kunstharts en bekleed weer met textiel. Gans wat anders is dit dus uit India, dus batik op katoen. Deze groep komt ook uit Oberhammergau. En de groep hield apart uit Italië, uit de Toscane van Giuseppe Armani uit de jaren 80, is gemaakt uit een mengsel van kaoline en kunstharts. En het heeft een soort porseleinige uitstraling. Als je goed kijkt, deze groep is van papier gemaakt, uit Mexico. Deze groep is uit de Filipijnen, van Tiffany.
Daarachterdoor hebben we weer uit Oberammergau. Er zijn verschillende firma's in Oberammergau die zo'n groepen dus maken. Niet alleen kerstgroepen, maar ook speciaal dus wat je hier ziet, Drie Koningen. Dat is de firma Lam. Deze groep is gemaakt in 2002 en komt uit het Kannebekkerland Westerwald. Daar hadden we in het begin van de film ook al een schet van. En die groep is in kroegvorm gemaakt. Heel bijzonder. China is ook vertegenwoordigd. Dit is namelijk zijdeborduurwerk. En voor degenen die borduren kennen, die zal het dus hier toch wel moeten bekennen dat dit toch een geweldig stuk werk is. Deze groep is van keramiek gemaakt en heeft een bronsachtige uitstraling door het oxidatieproces. Dus gemaakt door Rosemarie Peter, Kulle, Duitsland. Beste kijkers, wat je hier ziet is gans geen anders. Dit komt namelijk uit Canada en het is een tinrelief. Deze drie koningen komen uit Westfalen-Duitsland. Gemaakt door Albert Nadol. En deze drie zijn gemaakt in de Filipijnen van blik. Ook uit de Filipijnen van gerold krantenpapier. Weer iets heel bijzonders. Ook uit de Filipijnen van rijststrooppapier gemaakt. In 1990 maakte Daniel Deloan uit de Filipijnen deze groep uit acaciahout gesneden. Uit Peru en uit de plaats Cusco, daar wonen Hilario en Felicia Mendeville. En dit echtpaar heeft deze tweetal drie koningen gemaakt. Uit Oberammergau heeft een zeker Marcus Wagner dit gemaakt. Met zijn drieën op de olifant. Dit komt uit China, dat is een wandtapijt. En deze geweldige groep komt uit de Filipijnen. Dat zijn waarlijke kunstenaars die er wonen. Hè? Dat is gemaakt van stof, dat hebben ze door lijnwater gerold, gedruurd en beschilderd.
Uit Duitsland, Oberammergau, volgens mij hebben die ook een hele verzameling. Hebben we een groepje, dat noemen ze de Bayernkrippe, met in dit geval geen zwarte koning. En deze groep die je nog wat zien, die is uit dennenhout gemaakt. En zekere Michaela Müller-Unruh, die duidt door een naam Iran, of geen Iran, want dit prachtig stukje werk heeft hij afgeleverd. En aan het begin heb ik gezegd dat het wijzen waren en dat die een astrologie deden. Kijk tegen de kieker. Waar is de ster? Nu zit je twee groepjes uit de Rammergau en uit Garmisch-Partenkirchen. Van de Kölner Stadkrippe zien we een onderdeel door de koningen dus, en het is gemaakt uit brons. En nu zien we deze kleine, met de hand beschilderd, is van tin gemaakt. En het botrom heet Peter Stommel, dit van Tiffany gemaakt. En uit Troisdorf, Barbara Simon, 1988, ook van Tiffany. Dit groepje, misschien heb je het zelf al gezien, is gemaakt van brons. De groep die we nu te zien krijgen, komt uit Italië, Napolitaans terracotta. Dat is met vlas ontwikkelde figuren. En de kleierdracht is uit de 18e eeuw. En we hebben niet alleen de 3 koningen, maar ook een aantal muzikanten hebben ze meegenomen. We sluiten deze film af met een aantal borden uit Duitsland, die ook allemaal de 3 koningen voorstellen. En we danken dan het echtpaar Hergezel dat die weer ons dit beschikbaar hebben gesteld en daar we ook van hebben kunnen genieten van uw verzameling. En bedankt ook aan het missiehuis en het museum, dus wat ons hiervoor de gelegenheid heeft gegeven.